Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Kip Tape. Kip, hecht aan kwaliteit. Ga je nou muren schilderen, dan is het handig dat je de tape zoveel mogelijk in de natte toestand verwijdert. Daarmee kun je de nodige schade voorkomen. Om de juiste tape te gebruiken is het ook afhankelijk wat je werkzaamheden zijn. Ga je enkel de muren 1 of 2 keer schilderen, dan zou je kunnen afplakken met de Kip 301. Dit is de goedkoopste variant van Kip en kun je prima gebruiken voor deze werkzaamheden. Het enige nadeel is dat de tape een natuur rubberlijm bevat en geen acrylaatlijm. Hij zit dus heel erg goed vast, maar kan lijmresten achterlaten als je hem te lang laat zitten of je ondergrond kapot trekken als je ondergrond niet goed vast zit. En wil je dat zeker voorkomen, dan kun je beter de gele Kip 3308 gebruiken, want deze bevat een acrylaatlijm, waardoor je geen lijmresten achterlaat en je krijgt zeer scherpe lijnen. Deze is dus ook heel goed te gebruiken als je langs het glas wilt afplakken. Ga je bijvoorbeeld structuurmuren schilderen, dan zou je mogelijk gebruik kunnen maken van de rode Kip 3301. Deze tape bevat een gel die uitzet zodra die met water of watergedragen verf in aanraking komt. Nou, ik heb hier de plakband aangebracht, de rode plakband, en dan zie je dat deze muur heeft veel meer structuur. Maar deze kant ook. Dus wat ik heb gedaan is deze naad heel licht afgekit. Toen heb ik het witte doorgezet door de hoek heen. En nu is dit inmiddels droog. En dan ga ik straks met het groene hier overheen. Maar je ziet dat de rode plakband aangebracht is om straks een mooie rechtere lijn te gaan krijgen. De gel voorkomt dat de verf onder de tape doorkruipt. Hierdoor worden je lijnen veel strakker. De tape is dan wel veel duurder, maar als je schade hebt, ben je meer geld kwijt om de boel te herstellen. En ook voor simpele werkzaamheden kan een hele goedkope tape toch de nodige schade geven, zoals ik hier laat zien. Het rechterdeel is afgeplakt met de Kip 301. Het linkerdeel is afgeplakt met de tape van de Action. Ik heb de tape van de Action bewust aangebracht om je vanuit de praktijk te laten zien wat er gebeurt bij het verwijderen. En aangezien mijn vrienden van Kip deze schade vergoeden, kan ik het jou laten zien, zodat jij deze fouten niet hoeft te maken. En als je dat kunt waarderen, gun mij dan zoveel mogelijk blauwe duimpjes. Hiermee help je mij enorm mee. En dat is de reden dat je de tape zo snel mogelijk in de natte toestand moet verwijderen om de schade te voorkomen. Alleen kun je dat niet doen bij vloerbedekking, want dan krijg je allerlei stof in je natte verflaag. Dus je zult moeten wachten totdat de verf droog is voordat je de tape verwijdert. De Kip 301 geeft geen schade, maar de Action tape geeft de nodige schade. Ik heb natuurlijk de schade weer bijgewerkt en in deze hoek zal een kledingkast worden geplaatst. Ben jij een muur aan het schilderen, verwijder dus zo snel mogelijk wanneer het kan de schilderstape. Met een mesje kun jij de schilderstape verwijderen tot de plek waar jij bent gebleven. En als je voor de hoek kan stoppen, dan hoef je de plakband niet kapot te maken en kan je de muren schilderen van hoek tot hoek. Ik moet je wel zeggen dat het niet alleen de tape is die een mooie rechte lijn geeft. Het is ook de techniek die je toepast. Ik heb 2 hele goede technieken om een perfecte rechte lijn te schilderen die je ook zelf zou kunnen toepassen op ondergronden met een structuur. In een andere aflevering leg ik je het geheim uit hoe professionele schilders mooie rechte lijnen maken. Hier rechts in het scherm vind je die aflevering waarin ik jou stap voor stap laat zien hoe jij een perfecte rechte lijn kunt schilderen zonder schade te krijgen. Abonneer je zo snel mogelijk op mijn kanaal zodat jij geen fouten hoeft te maken tijdens het klussen en gun mij nog een blauw duimpje en ik zie je in de aflevering hiernaast. Adios!